En volgens mij moeten we nu eventjes onze oren dicht gaan houden. Let op. Welkom bij ons volgende vrijdagmiddagvlog. Ik sta hier bij onze bandentrimmer, want ja, eerlijk gezegd hebben we niet zo heel veel auto's in de werkplaats. Het is vrijdagmiddag, Siep is met vakantie, Frank is ziek, dus we hebben een beperkt aantal monteurs en het meeste werk is al afgerond. Er valt gewoon niet zoveel te vertellen. Dus ik dacht, laten we het eens over wielen en banden hebben, want daar is best wel wat over te vertellen. En dit, misschien heb je hem al eens voorbij zien komen in een video of ergens anders, is onze bandentrimmer. We gebruiken hem niet veel, maar wat je met dit apparaat kunt is wel vrij uniek. Je kunt hiermee namelijk een band afdraaien, een band die gekupt is, hoogteslag heeft of zelfs een vlak kantje door een slip of iets dergelijks, kun je hiermee weer rondmaken. Voorwaarde is wel dat het een beetje een frisse band is, waar nog wat profiel op zit. En met een B-merkband hoef je dat ook niet te doen, die is er te goedkoop voor. Maar als je een A-merkband hebt met veel profiel, waar wat aan mankeert, dat hiermee op te lossen is, dan is het een heel mooi en uniek apparaat. Deze winterband gaan we even mooi rondmaken. Zo, deze band hebben we zorgvuldig naar de knoppen geholpen. Dit was namelijk helemaal geen goede of mooie band meer. Maar ik wilde graag laten zien hoe dit fantastische apparaat werkt. En zie hier een perfect ronde band. Met gebruik van onze bandentrimmer dus. En die trimmer die staat hier in onze bandenhoek. Achter mij staan de stellingen met voorraadbanden. Alle banden die je hier ziet, die hebben al een nieuwe eigenaar. We hebben zelf helemaal niks op voorraad. Het is allemaal op afroep beschikbaar bij onze leveranciers. En zodra we een set verkocht hebben, bestellen we die, wordt die geleverd en gaat die terug naar de klant. En in tegenstelling tot de banden die je veelal via het internet verkocht ziet worden, letten we daarbij heel goed op de dotcodes. In principe monteren we nooit banden die langer dan 1 jaar geleden geproduceerd zijn. Het liefst hebben we ze natuurlijk zo vers mogelijk, dus maar een paar weken of een paar maanden oud. Maar in de praktijk lukt dat niet altijd en soms wordt er ook gedurende langere tijd een bepaalde band gewoon niet geproduceerd. Dan kan je niet anders dan oude voorraad verkopen. En betekent dat hier soms een band ook al 3/4 jaar of zelfs tot maximaal 1 jaar oud is als we hem monteren. De bandentrimmer is bedoeld om gebruikte banden weer goed te krijgen. Maar het meeste van wat we hier doen, dat is natuurlijk monteren van nieuwe banden. En daar is Tim nu mee bezig op onze Sietsche bandenmontagemachine. Een supermodern apparaat wat gebouwd is om de meest moeilijke run flat 20 inch platte klote banden eigenlijk te kunnen monteren zonder de velg te beschadigen. En dat begint ermee dat de velg op de machine wordt gespannen in het hart. En dus niet met van die haakjes aan de binnenkant van het wiel, want daarmee maak je altijd en onherroepelijk schade. En volgens mij moeten we nu eventjes onze oren dicht gaan houden. Let op. Dat was de bazooka. En die is bedoeld als het niet lukt om een band snel genoeg op te pompen, om hem over de rand van de velg heen te krijgen. De zogenaamde hump. Daar hebben we dus wat voor. Banden en velgen zijn misschien wel oorzaak nummer 1 van trillingsklachten bij personenauto's. Of
En bedrijfsauto's en campers ook trouwens, maar vooral personenauto's. En in een hoop gevallen komt dat door bijvoorbeeld onbalans. Het kan komen door viezigheid tussen de wielnaaf en het pasvlak van de velg. Maar heel vaak komt het ook doordat velgen niet recht zijn. Er zijn echt ongelooflijk veel auto's in Nederland die met 1 of meer kromme wielen rijden. En als je een krom wiel hebt, dan kun je balanceerlood plakken wat je wil. Maar zo'n auto die zal altijd trillen. En hier hebben we een voorbeeldje liggen. Die ga ik jullie even laten zien. Ik ga dit wiel zo in het balanceerapparaat zetten om te laten zien hoe zo'n kromme velg eruit ziet. Maar dat kan niet voordat Tim klaar is met het balanceren van de BMW wielbandcombinatie waar hij mee bezig is. En dat balanceren, dat doen we indien mogelijk altijd achter de spaken. Dus ons balanceerapparaat is zo gemaakt dat je hem kunt laten weten waar de spaken zitten in het velg. En dan rekent hij zelf uit waar je het lood moet plakken, zodat je het niet ziet zitten. Daarnaast lieten we in ons vorige vlog ook al zien dat we de band in principe altijd zo monteren dat het ventiel naar beneden wijst, het logo boven staat en dat de naafkap recht gemonteerd is. Dat kijkt prettig. Toen kwam er wat commentaar van mensen die zeiden, ja, maar als er zo'n stip op een band staat, dan moet die toch bij het ventiel geplaatst worden. En dat is tot op zekere hoogte waar. Maar, jullie horen hem al, er is een maar. Als je kwaliteitsbanden gebruikt, zoals Conti, Michelin, Goodyear, Pirelli, dan staat daar soms überhaupt niet zo'n stip op. En als er toch wel zo'n stip op staat, is het in een hoop gevallen nog steeds zo dat ongeacht hoe je die band monteert, er maar minimale onbalans in zit. Dat halen we er toch uit met balanceren. We zorgen dat dat lood niet of nauwelijks zichtbaar is. Dus of er dan 5 of 10 gram meer op moet, dat maakt niet uit. We hebben overigens wel als stelregel dat als er meer dan 50 gram op moet, dan gaan we toch de band verdraaien op de velg om te kijken of we dat beter kunnen krijgen. En het balanceerapparaat is vrij, dus ik ga een kromme velg laten zien. Zo'n krom wiel is instant een probleem. Want je komt er pas achter of tijdens diagnose aan trillingsklachten of als je van een nietsvermoedende klant zijn banden gaat vervangen. Zodra je dan wilt balanceren, kom je erachter dat het wiel krom is. Dat levert logistiek een probleem op. Want zo'n velg gewoon hergebruiken betekent dat de auto gaat trillen. Zo'n velg laten richten, ja, dat kost weer tijd. Omdat wij in principe geen auto's met kromme wielen wilden opleveren, lieten we die velgen altijd richten. Betekende dat auto's langer stilstonden in onze werkplaats. We met de velgen naar een bedrijf toe moesten wat ze kon richten, etc. Heel veel gedoe en vertraging. Daarom hebben we sinds begin dit jaar de oplossing zelf in huis. En die oplossing, die staat hier in de vorm van onze velgenrichtbank. Zo, dat was het vlog voor deze vrijdagmiddag. Iets anders dan de vorige keren, maar wel degelijk een kijkje in onze dagelijkse praktijk. En wat we ook doen op vrijdagmiddag, dat is dit. De hele werkplaats, of in ieder geval minstens alle plekken in de werkplaats die vies zijn, schrobben. Deels met de hand, deels met de schrobmachine.
Alleen die laatste die is kapot. Dus vandaag moeten we met iets minder mensen iets meer oppervlak schoonmaken.